Wanneer wil je op een film gaan? Ja, Jim. Oké. We winnen net op de struin en we zeggen de trekker met sub. Ja. Of hoe heet zo'n ding? Dat is een jetski, hè? Jetski. Ja. Ja. Jetski. En die jetski is van die. Nee, die is van mijn zoon. Maar die staat boet Noord of Verraadje. Had ze 12 van de jetskis. En die staat boet Noord, dus ik breng ze nog aansnemen in de staling. Ga ik zelf weer regelen. Ja. Ja. Maar door wen is die net? Nee, ik ben niet. Nee, Henk. Hij is mijn zwager. Ja, Nou. ik ben zwagers. En sneeuwt de morgen en drinken we uit een beker. Ja. Oh. En handelt Ja? Ja. Oh. Ja. Ja. Zeg je dat wat? Oh, en dit is mijn tuinje wat, hè? Ja, want daar is wel een protte... Praat zo op die. Nou, dat ik het net zeggen, maar... Oh, dit is een spul, toch? Ja. Ja, mooi spul hè? Ja, je had nou een caravan, hè? Daar had ik al van die beelden, daar zit ik dan altijd jongens in te mediteren. Dat vind ik mooi, hè? Ja? Ja, dat vind ik mooi. Ja. Boeddhabeelden. Boeddhabeelden, hè? Nou, Kerstje ga ik dan maar doen. let maar even zien, hè. Is, Ja, kom maar. is dat neder dan? Ik mooi, ja. Ja? Ja. Dat net heel netjes ben, want de parkieten in me ontsnapt. Pakieten? Ja, daar ging je zo'n, hoe heet zo'n beest, die beschermd ben. Die hier niet was, ik ging de door opnieuw vergeten water sluiten. Zo'n steenmater. Stjermaten. Oh. Ja. En die had die kooi hier op de scoort en we in de parkieten los. Oh. En nu ben je in de natuur, hè. Vrij. Ja, vrij, hè. Dat wil wij eigenlijk, hè. Maar hier zit het nog. Een matig plaatje, of net? Ja. Ja, het gaat wel worden, hè. Ja, maar wat is dit voor omte? Want dan worden vrouwen die even nu het huishaven staan. Ja, dan worden meer, ja, die went net bij me, die had een oorplak. Oh, Ja. oké. Ja, wij hebben een latrelatie. Oh, Maar sneur zieken ze me meestal op. maar dat wel. Dat vind ze mooi. Maar waarom ze staan hier net in huis? Ja, dat vind ik mooi, hè. Dit is toch mooi? Ja. Ik zei dat zo'n klein iets moet ik draaien voor jouw huis, hè. Ja, dat heb ik ook. Ik ga ook nog hier op Wester eerst, ja. Oh ja? Vind ik mooi. Ja. Ik ging echt zon en ik kijk elke nacht uit doorslepen. Ja, waarom? Dat vind ik mooi. Ja. Het is mijn leven. Ja, hè? Ja. Ja. Wat doet je in het leven dan? Ja, ik ben wat, hoe nemen we dat, ZZP'er. En ik ben wel wat, ja, van alles wel wat. Maar gewoon klusjesman of zo? Nee, meer wat trekkerwerk en op een meerboot en zo soort werk. Oké. Ja, Ja. ja. Dat is mijn ontspanning. En die voels hadden er nog een raadsoortje van maken, maar dat is net oors. Nee. Hè? Daar wil ik net oors om. Nee. Nee. Janke zei dan, roem het dan ik er even op. Ja, ik zei, dat ben ik kwaad wat ik tegen had. Maar ja, dat liep mij dreig. Dat ligt heel regen, ja. Tier. Die. Altijd de man. Je kan nooit wel werken, maar daar wil ik niet beter van, hè. Nee. Ik kan maar wat genieten van het leven. Het leven wordt je steeds gejaagd in Nederland, hè. Een beetje roken, dat ken ik wel, hè? Ja. Ik ga er gewoon jaar, zo'n maand ga ik er al weg. Oh. Ja. We hebben hier een wetenschap. Ja? Nou, ik had 12 weken volhouden, Henk. Ja, nou, ik denk nog niet eens. Nee, Dan niet was het eens. niet een week al keepie. Ja, ik had ook gekocht. Ik had ook. Wat kost me dat? €400. Oeh. Maar ik ga het later wel even omjoen, ja, wat heb ik dan, hè? Oh ja? Ja, het is niet zwaar, ja, maar in de eermhoes komen, hè? Nee. Nee. Maar dat wie een weddenschap. Ja. Ja, geen drank meer, Geen en meer drank roken. meer en net meer roken. Maar je, van de drank gingen we wel jokers, de hele maand januari. We mochten wat 3 keer thuis worden. Nou, dat is een mooie weddenschap, nee. Zo kan ik er een keer. Op paarden. Ja. Zo kan ik zeggen. Ja. En we hebben hier wel een mooi leven. Ja. Waar geniet ik ervan? Ja. Ja, je mag? Ja, zeker. Mooi. Zeker. Maar zeg maar, mijn geniet natuurlijk maar er aan de op, hè? Ik eet uit van eigen bodem, hè? Ja, is dat zo? Ja, ja, dan weer wat appels, wat beentjes, wat mais. Net wel groene vingers. Nou, dat net echt, maar... Henk, maar die kan nu, want Geert komt Zo zo. is die trekker ophalen. Ja, ik ga de trekker nog op. Dat vind ik mooi. Hé, wat traditie, ja, die ben al wat trots kijken, maar
wat rere bieten en wat beentjeboel. Die appels ga je eerst in. Daar ga ik nou praaien zetten. En als je nou wat mais, dan doe ik dat voor de hen. Oh ja. Kijk wat hensjes. Hè? Nou, en als je hier nou wat spul. Hoeveel zit wat hier? Hè? Maar wat is dit dan? Ja, dit is gewoon mijn vlakkamer. Hè? Maar dat is al handel. Hè? Alles met voort. Maar de tijd. Ja. Maar kun je er zelf nog wel in zitten dan? Nee, maar ik zit al in de keuken. Ik kom net zo'n grote ruimte. Hè? Maar bist hier hekken en tuin in? Ik zit de haven bij. Ga de trekker ophalen. Henk heeft een bier gepakt. Ja, nee jongen. Oké. Wil je een foto nemen? Ja, maar mijn bentje. Wat is dit? Ja. Dat moest net willen. Ja, denk om die camera. Maar wist je nog wat hier al je stiert? Ik weet precies wat die uit stond. Ja. En vrees me. Als dit ik, als dat ik. Ja, ik zeg, ik had wel, maar ik weet niet waar ik het krijg vrienden maar. Maar ik had wel. Jongen, het riemenwies ben ik even kwijt op het heen. Hè? Oh, Ja, jongen, een naar de PC, hè. Ja, sponsor ik een PC. En dan nemen ze meer riemenwies in beslag. Rad krijgen. omdat het te langzaam rieden of zo. Dat echt, ja, hè, wat een volle huis hè. Ja. Ja, dat is net heel handig, hè? Nee, jong. Nee. Nee, jong, maar ja, ik kijk nou wel naar de oren, maar ik ben nog niet op de fiets. Oh. Vandaar me echt goed. Yes, joh, zeg een product onderwijs, hè. Ze moeten mij ook wel horen. Je bent wel een paradijsvogel, nemen ze dat ik wel, hè? Dat heb ik nog nooit verjaard. Nee? Nee. Nou, meestal die een beetje op zichzelf bent en een beetje dat wel, ja. zelfregulerend Ja, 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 alles. Ja, ja, ja. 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 Dat is Ja. wel mooi. Dat vind ik mooi, ja. Ja. Dat is mijn leven. Dat is altijd zo best. Ik Ja? ben hier en zeg ze hier en ga ik altijd dienen. En dat hou ik vol. Tot nou in de taal.